Goedemiddag, mijn naam is Jozef Aar. Vandaag kennen we de totaal differentiaal van een functie met meerdere veranderlijken. Als je een functie hebt met meerdere veranderlijken, f, x, y, z enzovoort, dan is de totaal differentiaal hier als df, dan de afleider, partiële afleider naar x maal dx, partiële afleider naar y, dy, enzovoort, voor alle mogelijke veranderlijken. Ja? Bijvoorbeeld f, x, y, z is 3 cosinus x sinds y plus x, y, z kwadraat. We gaan eerst 3 partiële afleiders berekenen. Eerst df, dx, ja, en daarna de totaal differentiaal. Ja? Dus 3 cosinus x y sinus y afleiding naar x wordt dan 3 keer sinus y. Cosinus x afleiden wordt min sinus x, dus min 3 sinus x cosinus x. Sinus x, sorry. En x y z kwadraat afleiden wordt dan y z kwadraat. Ja. Kijk naar gewoon een video over partiële afgeleiden. Tweede partiële afgeleiden delta f delta y. Afleiden naar y wordt dan 3 cosinus x. En sinus y wordt dan cosinus y. Afleiden naar sinus y is cosinus y. Tweede term, ja, afleiden naar y, x is kwadraat constant, en y afleiden wordt 1. Derde partiële afleiden naar z, in de eerste term is er geen z, het wordt gewoon 0. Tweede term, afleiden naar z wordt x, y, en 2 keer x, y, z. Ja, oftewel, dit wordt dus 2, x, y, z. Wat is dan nu uw totale differentiaal, uw df? Dat betekent, je neemt de partiële afleiding naar x. Hier geeft dus min 3 sinus y sinus x plus y z kwadraat. Dat vermenigvuldig je dan met dx. Waarom dx? Omdat ik de partiële afleiding naar x heb genomen. Dan neem je de partiële afleiding naar y. Dus 3 cosinus y plus x z kwadraat. Vermenigvuldig met dy. Partiële afleiding naar y, dus vermenigvuldig met dy. En de laatste term dan is naar z. 2x y z. En dan maalt dit z. Dus als je 3 veranderlijk hebt, betekent je totaal differentiaal heeft dan 3 sommen. Als je 5 variabelen op hebben, heb je 5 sommen. Hier heb je dus 3, dx, dy, dz. Dat noemen ze totaal differentiaal. Dus je berekent eerst de 3 partiële afgeleiden naar x, y, z. Of naar 4 hangt er vanaf. Dan neemt de som ermee voor met dx, dy, dz. Dank voor de aandacht, de volgende keer.